Ik was een eigenwijze jongeman en ik dacht dat ik het zelf beter kon, dus ik ben voor mezelf begonnen. Toen heb ik een klein bedrijf overgenomen in Nederland met 10 collega's. En dat is uitgegroeid tot een bedrijf wat nu met 42 bedrijven met 2600 medewerkers. Ja. 30 jaar later, wat betekent zo'n moment voor u dan? Is natuurlijk vooral, 30 jaar is natuurlijk vooral wel betekenis voor de mensen die hier werken. Hè? Want het is gewoon begonnen, het is in de tuin van Frank Pronk begonnen met een containertje. Ja. En toen naar de Koten, eerst een klein stukje van de hal, toen later de hele hal, toen nog een stuk achterterrein erbij. En daar vandaan hebben we de stap hier naartoe gemaakt. Ja, en hebben we natuurlijk de ruimte gekregen om hier te kunnen groeien. Aan de andere kant, wij gaan ook binnenkort beginnen met elektra en sprinkler. Okay. Dus het pand zit nu redelijk, er zit nu wat ruimte in, maar op termijn moeten we hopen dat we een grotere locatie ter beschikking krijgen. Ja, ik ben uitgenodigd om hier een korte speech te houden. We staan hier in een nieuwe gerenoveerde omgeving van Protec. En er is ook gevraagd of ik een lintje wilde knippen. Ik heb 3 prioriteiten als het gaat om mijn staatssecretariaatschap richting de eilanden. Dat is goed bestuur, solide financiën. En de derde, het allerbelangrijkste, is zelfredzaamheid. En wat ik met name probeer te zoeken is het gesprek aangaan met de eilanden. Trouwens niet alleen Kast, maar ook de BES-eilanden. Van op welke manier ze hun economie ook meer kunnen verdiversificeren. En nou, dit is één van de mogelijkheden, denk ik. Dus dat je ook met technische installaties, bedrijven die zich bezighouden met technische installaties, een goede bijdrage kunt leveren aan de economische ontwikkelingen hier. Het is met name gericht op toerisme. Nou, dit is een hele andere tak van sport. Wel deels gelieerd als het gaat om de business wat ze doen aan de toeristische sector. Maar het is gewoon geweldig om te zien dat dit bedrijf zo groot kon worden hier. En wat mij het meeste heeft geïmponeerd is de kwaliteit van de mensen. Want deze mensen moeten goed worden opgeleid. En ik heb met management gesproken. En ik heb ook begrepen dat ze zelf heel veel tijd en geld investeren om de mensen hier op het juiste niveau te brengen, zodat ze goede dienstverlening kunnen leveren aan de klanten. En ja, daar ben ik van onder de indruk. Kijk, wat mij om gaat is dat de economie zich hier ontwikkelt. En dat betekent dat ook uit andere landen kan worden geïnvesteerd. Maar het is altijd goed om te zien als iemand vanuit Europees Nederland dat het Nederlandse bedrijfsleven hier ook een belangrijke bijdrage gaat leveren. Ja, we hadden vandaag bezoek van de staatssecretaris met Koninkrijksrelaties, Stolz Sabot, en de minister van Energie. Dus de minister van Financiën van de Aruba, Jeffrey. En ja, dat is mooi dat ze hier de aandacht geven aan de bedrijven, aan het bedrijfsleven.